Ja. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja. Het is nou... Tomketiet. Ja. We gaan naar de Gondelveert West. Leuk. Vet, man. En wat Cornelia deed hier, dat had ik nog nooit jongen. Zo maar gauw. Ja. Tonke mandje altijd bleer. Tonke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Gondelveert. Het is mooi waar. Romke, Tomke en Cornelia binnen op een feest. Op dat feest komt een grutte optocht. Maar net een optocht door de diek. Nee, een optocht door het wetter. Een gondelveert. Wat is dat eens, een gondelveert? Oh, er varen aanst al je boten tot de veert. En die ben heel mooi versierd. En er staan meesken met mooie kleren op. En er is muziek bij. Oh, wanneer komen ze, Cornelia? Oh, het zal haast wel beginnen. De boten komen van die kant. En we gaan hier op een wal zitten, dan geven ze heel goed zien. Cornelia had 2 stoeltjes meegenomen. Hier voor Tomke en hier voor haarzelfs. En ik is stoel voor mij. Nee, maar ook eens vol op een grond lezen. Ik heb een kleedje voor die meegenomen. Ze had een prachtig plakje. Komen de boten al haast, Cornelia? Ja, ik denk het wel, maar ik zie ze nog net. Nou, het wordt het wel lang. Ik verveel mij. Romke shut om hem heen. Er staan een hele protte meisken op het dik. Kon haar een ijsko in de hand. Was er een Sjen, Tomke? Zo'n lekkere ijsko als ze daar. Oh, ja, mijn nutjes, die vind ik zo lekker, hè? Ik wil zin in een ijsko. Ja, ik. Als nou ik zin in een ijsko, Cornelia? Ja, wij zullen ze die ijsko bij hebben. Daar aan de andere kant van de veert, zo. Daar hing een boord met een ijsko erop. Krijg je een ijsko van mij, Cornelia? Toe. De kist wel door de bregen. Ja, maar de gondelveert begint ik al haast. Ik heb de muziek al. Nou, die boten binnen er nog net. En wij passen wel op een stoel, hè, Tomke? Ja. Goed, dan heb ik er gauw even heen. Ja! Cornelia hipt de dikdel, de bregenoer en bij het ijskotentje keepert ze 3 ijsko's. Eén voor Romke, één voor Tomke en één voor haarzelfs. Romke en Tomke wachten ze bij de veert. In één roept Tomke: De boten komen eraan! Cornelia! De boten komen! Cornelia betelt de ijsko's. Dan krijgt ze de ijsko's in de hand. De ijsko's zitten in een koekje. En er zit een hele grutte punt ijs op. Minuutjes. Ze rent gauw naar de bregentaak, maar wat is dat? De bregen gaat open. Ze kennen net door. De flap van de bregen gaat omheeg. Hé, tot die bregen jippen. Ik maak er los. Bij de bregen staan alle hermeisken. De bregenwachter zei: Ja, dat kan het. De gondelveert komt eraan. Maar ik heb ijsko's in de hand. Voor Tomke en Romke. maar de bregen gaat net dicht. Cornelia mat wacht je, oont de gondelveert voorbij is. Cornelia! De boten komen! Kom gauw! Op de eerste boot doen ze eiermeesken en ze hebben mooie kleren aan en veren op de hollen. Shit, Tomke! Indianen! Er stiet een grote indianentent op de boot. En er baant een echt vuur dat de indianen omheen doen ze. Dan komt er een boot met een gekke auto erop. De gondelveert is heel lang. De ene boot naar de oren komt bij haar los. Romke en Tomke zitten er maar op een molen naar te sjen.
Master Sjeromke. Een circusboord. Een hele grote trampoline. Cornelia stiet nog hield iets voor de bregen, mij de ijskoos. De ijskoos ranen al een beetje, ze mat gauw naar Romke en Tomke ta. Maar hoe mat ze daar komen? Ze kan net door de bregen. Ze jet Romke wel roepen. Cornelia, kom staast. Cornelia shut naar de circusboord. Ze shut naar de grote trampoline op die boord. In één weet ze hoe ze aan de andere kant komen mat. Ze kiet een eindje achteruit. Dan begint ze te hippen. Hip, hop, hip, hop. En dan doet ze een hele grote sprong. Ze springt op de trampoline en ze springt aan de andere kant van het water en op een wal. Zo staat Romke. Ja. Cornelia springt zomaar hoe de veert in. Ja. Bij de ijskoos. Hopla. De meesten klappen alle her voor Cornelia. Ze denken dat ze bij de boord jet. Cornelia laakt het en heeft gauw naar Romke en Tomke ta. Voilà. Hier binnen de ijskoos. Maar ik hou op, Pieter, want ze gaan al. Wat wie dat knap van die, Cornelia. Wat kun je zo heen springen. Doe kist ik wel bij het circus. Ja, maar dat doe ik me net. Want waar moet roos op je in passen? Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. Veertje. Chi. Sla. Skoppie. Sla. En tingel. Jongens, kies nou eens. Ja. Hier en Marieke. Maak je beide een mooie tekening. En bedenken dan wat leuks. Maar ja, als zij een plan bedenken, pakt het meestal iets wat oors uit dan als ze in de holle heen. Oh, Romke! Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Geen keunstoon. Pier en Marieke zitten aan de keukentafel te tekenen. Pier had nieuwe viltstiften gekregen. Een doos vol in de mooiste kleuren. Wat tekent je? Een boord? Kist u dat net zien? Jawel. Maar wat zit er in die boord? Dus bijken. Je hoen. Dat kan net. Jawel, je. Hij is ontzielen. Alleen nog. Een hoen. En hoe kent het zielen? Nou, us bijken wel, sjom maar. Grappig. Hey, zullen we wat ik maken, ha? Een hebele spief. Een hibbele spief? Wat is dat nou weer? Nou, dit is een hebele spief. Die kan vliegen. En wat is dat dan? Een jong hebele spiefke. Leuk. Hey, wij kunnen wel een tentoonstelling, meidje. Ja, wist wat? We kunnen ze wel bij ons mem in de galerie ophangen. Ja, maar dan moeten we ze eerst inlijsten. Dan lijkt het correct echt. Echte kunst. Ja. Hey, wist, ons mem had een heel soort listen. Die staan al hier op een zolder. Dat saneert mij. Kom mee. Marieke haar mem had een galerie, een schilderijenwinkel. Pier en Marieke nemen de tekeningen die ze maken haar mee naar Marieke haar huis en sloepen er mee naar de zolder. Daar staan dozen vol met listen en met stikken glas. Ze ziet je de goede maten eruit en al gauw hebben ze beide een tekening krees achter glas in een mooie list. Maar, zou je mem ze wel ophangen willen? Weet ik net. Maar dat kunnen we zelfs wat aan. Als ons mem er eventjes net is,
Zetten we ze er gewoon del. Verrassing. Is de galerie openmute? Ja, maar als er geen klanten binnen, is het met meestal in de keuken. Ik zal wel even zien waar ze is. Wacht je maar even. Marieke is al gauw weer om. Kom maar. Mijn mem zit boet mij in te praten. De kust is veilig. Pier en Marieke sloepen de galerie in en ziek je een plakje voor haar kunstwerk. Ophing je kiezen ze gauw net, dat ze zetten het op een kast tussen een paar beelden en schalen. Dan zal ze gauw naar boeten. Maar op datzelfde moment komt Marieke haar mem de galerie in met een klant. Een deftige meneer zat te zien. Nou jongens, de galerie dat is geen bordersplakje, dat weet je hem ek wel. Ik ken hem hier nou even net ha. Sorry. Kom je maar verder, meneer? Marieke haar mem loekte door aan, maar hij bleef op een kier staan. Pier en Marieke bleven ek staan, giegeljend, achter de deur. Ze kennen wel jaren wat er zijn wordt. De klant is grief een kunstkenner, want hij houdt overal commentaar op. Mooi. Ja. Dit vindt er mooi. Heel mooi, heel spannende kleur. Dat vindt er spannend. Oren mat er onwennen. Ja, je mag onwennen. En sa praat er maar terug. Uitdagend. Maar wat ha jou daar twee aardige dingen staan? Heel origineel. Ja. Van waar ben die? Wat bedoel je? Die beelden? Nee, die beide tekeningen hier op een kast. Waar had die makken? Tekeningen? Even... Ja, Nou, dit is wel eens heel wat oors. Verfrissend. Apart. Een heel eigen stijl. Zulke heldere kleuren, dat was maar dwarren. Een jonge kunstenaar zeker? Ja. Ja, nou, je het zei. Ja, apart nou, ja. Ja, nee, ik had ze nog maar krijgt. Het is heel nijwerk. Ja, weer eens wat oors. Zo, ik wil jonge kunstenaars en graag een koers, Jan. Ja, op die oren ben je... Ik haast wel eens iets, joh, nou. Heel bijzonder. Heel bijzonder. Ze sissen wel eens. Een band zou het erkennen. Maar ja, toch het maar eens, hè? En vooral, wat moet het kosten? Nou, even denken. Ja, ik leeuw €100. Zoiets. Het stik of beide? Ja, beide. Ja, je kunt ze beide krijgen voor €100. Tje, dat vind ik nog het mooie van bekende kunstenaars, nou. Die binnen nog net zo jong, ja. Nou, dit is echt een ontdekking. En een koopje. Wat een aardigheid dat ik dit nou correct tref. Als je het goed vindt, neem ik ze dadelijk mee. Ja, vanzelfs. Zal ik ze even van jou inpakken? Als de tevreden klant maar de nije onkeer de deur uitkomt, binnen Pier en Marieke al naar de keuken sloept. Ze zitten maar rede wangen aan te wachten wat er komt. Nou, jimme apenkoppen! Dat dit mag je nooit wegdwaaien. Het is net te leeuwen. Nou, ik had ze die man net ongesmaakt, hè? Hij woer ze zelfs ha. Maar hoe mat dat nou? Wat mat ik nou maar die €100? Veldstift een kipje. Veldstift en papier. Ja, Jim Kimmy wat. Zo, Jim krijgt beide €5 voor in een spaarpot en de rest, dat jou ik maar een goed doel. Voor de zeehondjes? Nee. Voor de jonge kunstenaars. Oh. Dat vind wij. €100. Nou, hoi! Ja. Heute. Nee, je bij mij vraag is, zit het nou, wat was dat? Ja. Wij eten nog wat nooi, wij krijgen nog wat lekkers. Wij eten nog wat nooi, wij krijgen nog wat daar. Hier bij je mijn Flavies, sis het maar. Hier bij je mijn Flavies, wat kost haar? Wij eten nog, wij
eten nog wat. Wij eten nog wat nooi. Wij eten nog wat nooi. Wij krijgen nog wat lekkers. Wij eten nog wat nooi. Wij krijgen nog wat daar. Jippa, mijn Flavies, sis het maar. Jippa, mijn Flavies, wat posto haar. Wij eten nog wat. Wij eten nog wat nooi. Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.